Op dit moment is Nederland één land. Ja, we hebben onderlinge verschillen zoals de taal, de cultuur, gebruiken en nog meer. Maar we zijn één land. Met onze eigen grenzen met buurlanden België en Duitsland. En voordat je gaat reageren dat we ook grenzen aan Frankrijk. Ik heb het over Nederland, het land. Het Koninkrijk der Nederlanden is iets anders. Maar in de 14e eeuw, in de middeleeuwen, was dat wel wat anders. Nederland was niet het land zoals we dat nu kennen, maar bestond voor een groot deel uit allerlei losse gebieden, waar andere mensen de baas over waren. En wij focussen ons voor dit verhaal op twee gebieden. Het graafschap Holland en het Sticht Utrecht. Tijd voor een kort en bij lange na niet volledig geschiedenislesje, maar wel een goed verhaal. In die 14e eeuw werd het hout steeds schaarser. Het werd op grote schaal gebruikt voor het bouwen van alles en nog wat. En natuurlijk ook voor vuur, waarop je eten kon koken of jezelf kon verwarmen. En aangezien het hout op begon te raken, werd gezocht naar alternatieven voor dat laatste. En dat werd ontdekt. Turf. In een veengebied kon je grond afgraven. Dit kon je laten drogen en vervolgens was het perfect geschikt als brandstof. Dat werd vaak gevormd in de herkenbare turfblokken. Kortom, iedereen blij. Maar ja, wanneer de ene iets nieuws heeft, wil de ander dat natuurlijk ook hebben. Ook toen al. Nou, plotseling wilde iedereen het veen afgraven om er turf van te maken. Het veengebied werd binnen de kortste keren een waar strijdtoneel. In het begin van de 14e eeuw ging dat vooral tussen graaf van Holland Willem IV en de Utrechtse bisschop Jan van Arkel. En dat gebeurde niet plotseling, er sudderde al langere tijd iets tussen die twee. In 1342 benoemde Willem IV van Holland Jan van Arkel tot bisschop om het graafschap Holland een beetje beter op de kaart te zetten in Sticht. Dit was destijds namelijk een protectoraat van Holland. Holland was dus grotendeels de baas in Sticht. Nou, Van Arkel die dacht daar al snel anders over en keerde zich tegen Holland en dus ook tegen Willem IV. Er ontstonden veel conflicten tussen groeperingen van zowel Holland als Sticht. En misschien wel het grootste conflict ging vooral over de veengebieden bij Eemnes. Inwoners van Sticht gingen steeds westelijker het veen ontginnen, waardoor ze op het verkeerde grondgebied kwamen. Althans, volgens Willem IV. Er waren nog geen grenzen, dus ja, wie bepaalt dat? Nou, Willem IV en bisschop Jan van Arkel dus. In 1352 legden de twee heren het bij en werd een heuse grens vastgelegd. Maar goed, even een handje geven en zeggen dat je weer vriendjes bent was niet helemaal aan de orde. Dus je raadt het al, er ontstonden nieuwe conflicten. Maar nu wel met een soort van naam, grensconflicten. Nou, gelukkig duurde die in verhouding niet heel lang, want 4 jaar later, in 1356, konden de eerder gemaakte grensafspraken echt worden uitgevoerd. Niet overal trouwens, want rondom het gebied de Vuursche gingen de conflicten door tot maar liefst 1535. In dat jaar werd de grenslijn in dat gebied opnieuw bepaald door Karel V. En zelfs toen stopte het niet. Sommige conflicten gingen zo ver dat mensen gewoon de grenspaal verzetten om hun gebied groter te maken. Zo simpel kan het zijn. Hoewel, daar hoor je zo meteen nog iets over. Maar goed, terug naar het jaar 1356. Een van de gemaakte grensafspraken was dat de grens zou worden aangegeven. Superhandig. Nu was de grens duidelijk en aangegeven door een houten leeuwenpaal. Nou, de eerste leeuwenpaal, ook wel Leopaal genoemd, ging op het noordelijkste punt van het gebied de grond in. Hoger kon je niet komen vanwege eerst het moeras en daarna de Zuiderzee. Het idee was om vanaf dit noordelijkste punt een rechte lijn naar de Dom in Utrecht te trekken. Uiteindelijk volgden de grens allerlei greppels, paden en sloten om zo ongeveer de huidige denkbeeldige grenslijn te vormen. En zo werd de grens tussen Holland en Sticht bepaald. Leuk om te weten, zo'n lijn uitzetten, in dit geval een grenslijn, heet raaiing. Correct gezegd rading. Het is dus geen toeval dat het dorp Hollandse Rading ook aan deze grenslijn ligt. Wel bijzonder is dat het dorp Hollandse Rading in Utrecht ligt en niet in Holland.
Maar goed, maar we zijn er nog niet. Want de paal die je hier ziet, is niet van hout. Die hebben het ook niet overleefd natuurlijk. In 1719 werden langs de hele grens vanaf die eerste houten leeuwenpaal stenen palen geplaatst. 22 stuks om precies te zijn, van hardsteen. Scheidpalen werden ze genoemd, van het woord scheiden, dus uit elkaar. Nou, ik citeer even een stukje uit het opgestelde contract. Er zullen op iedere hoek en voorts op een afstand van 200 roeden suffisante scheidspalen gesteld worden, op de welke aan de Gooise zijde zal worden gesneden het wapen van Holland en aan de Stichtse zijde het wapen van Utrecht. Oh ja, deze leeuwenpaal is een replica van de allereerste grenspaal. Die staat niet op zijn originele plek. Vanwege de aanleg van de A27 werd hij in de jaren 70 verplaatst naar hier. Jammer, maar ja, beter verplaatsen dan helemaal weg. Toch? Wat trouwens nog wel bijzonder is om te vertellen, na 1719 ging het gesteggel nog even verder. Toen werd in 1814 maar besloten dat het voortaan verboden was om de grenspalen te verplaatsen. Deed je dat toch, dan werd je gegezeld en gebrandmerkt. En wilde je dan nog niet luisteren, dan volgde de galg. Dat had alleen geen zin meer, want het veen, waar het uiteindelijk allemaal om ging, was al volledig ontgonnen. Nou, aan de ene kant werd dus het wapen van Utrecht gebeiteld. En dat was een combinatie van het wapen van Holland, Sticht en de stad Utrecht. En aan de andere zijde het wapen van het graafschap Holland. Dat is deze kant. Eind goed, al goed. Wat betreft de grens in ieder geval. Want de palen hebben nogal wat te verduren gehad in de loop der jaren. In 1923 bleken er bijvoorbeeld 8 palen verdwenen te zijn. 2 jaar later werden nieuwe palen geplaatst met een iets ander ontwerp, zodat deze nu nog goed te onderscheiden zijn van de oude palen. De nieuwe palen zijn iets ronder van uiterlijk. Nou, in de jaren daarna werden nog een aantal keren vervangende palen gemaakt, omdat de oude eigenlijk gewoon kapot gingen. Een aantal palen dateert echt nog uit 1719. Nou, wil jij nou weten waar alle scheidpalen staan, dan kun je op de website weetjedatokweer.nl een overzichtje vinden. Oh ja, waarom heet deze eerste eigenlijk een leeuwenpaal? Heel simpel, er staat een leeuw op afgebeeld en het woordje leeuwenpaal staat erop. Weet je dat ook weer? Ik kon hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.